gaan alleen het luchtinlaat en het luchtuitlaatsysteem aanpakken. En dan zetten we hem weer op de rolbank. Goedemorgen. Vandaag is het tijd voor de volgende aflevering, de volgende video in de serie over mijn eigen BMW 1-serie. In de vorige video hintte ik al naar de snelheidsbegrenzer die op 250 km per uur zit. Nou is dat over het algemeen hard zat. Maar vandaag gaan we eens kijken wat de echte potentie van de B58 motor is. Die ontzettend goed te tunen is. En nee, we gaan hem nog niet tunen. We gaan vandaag kijken wat hij in zijn standaardvorm op goede kwaliteit brandstof doet op de rollerbank. Dus we gaan naar Doetinchem, naar onze tuningpartner Digicar, om een dynometing te doen. En aangezien we dan vlakbij onze oosterburen zijn, kunnen we ook meteen wat hoge snelheidstests doen. Want die begrenzer die gaat er uiteindelijk van af en de motor zal uiteindelijk ook getuned worden. Maar niet voordat we goed in kaart hebben gebracht wat de auto nu doet. Dus op weg. Nou, vanaf hier is het nog 82 kilometer en een klein uurtje rijden. De B58 motor in deze auto is zoals gezegd bijzonder goed te tunen. Hij zou nu 340 pk en 500 Nm moeten hebben. Het voelt voor mij als veel. De Ford had 400 pk gemeten op de rollenbank en 570 Nm. En deze auto voelt sneller. Wat daarbij enorm helpt is die automatische transmissie. Die is zo goed. Daar krijg je met schakelen gewoon niet voor elkaar, zeg maar, dat soort acceleratietijden. We gaan vandaag in ieder geval 0 tot 100 meten, 50 tot 100, 100, 150 en over de grens ook de 100, 200. En als we de kans hebben, dan jagen we hem nog even de begrenzer in bij 250. Dan kunnen we dat ook even vergelijken met de GPS, in hoeverre dat echt klopt. Zo, we zijn in Doetinchem aangekomen bij Digicar. Nou heb ik er zelf altijd ontzettend hekel aan als mensen voor de deur parkeren. Dus ik ga hem even in een vak zetten en dan gaan we naar binnen toe. Kijk, hier staat een tevreden BMW-rijder, want wat een klaar geweld is dat op de rollenbank. Maar wij noemen deze testbank ook wel eens de pijnbank. Want ik zie natuurlijk regelmatig filmpjes van auto's op de rollenbank en vermogenswinsten na tuning waar je mond van open valt. Maar in sommige gevallen weet ik ook dat dat een erg positief getal is. En als we ze dan hier op de bank zetten, dan komt daar soms ook iets anders uit. Dus ik zal niet zeggen dat andere banken niet goed zijn, maar ik weet dat deze zeer nauwkeurig is. En dat getuigt de meting ook, want deze auto levert gewoon bang-on stock power, zoals hij voelt. Ik vind hem zelf heel snel voelen. Ik had me niet verbaasd als het iets meer was geweest. Hij hoort 340 pk te hebben. Het zijn er 342.
Hij hoort 500 Nm te hebben. Het zijn er 526. En dan is het hier in deze ruimte nog best warm. Want het is hier nu na de metingen 30 graden. Toen we begonnen was het 26. Dus als de buitenlucht wat frisser is, dan zou dit misschien nog ietsje oplopen. Maar BMW heeft die shit gewoon keurig ingeregeld. Hij wordt er nu weer vanaf gehaald. En dan gaan we even buiten spelen. Zo, dat was het ritje wel. De condities over de grens waren niet optimaal voor hard rijden. Slecht wegdek, een klein beetje regen en net iets te veel verkeer. Maar we hebben toch een paar plekjes gehad waar we de info hebben kunnen ophalen die we graag wilden hebben. En dat die begrensd was op 250, dat wist ik al, maar het is... Ja, dat gevoel hebben we nu een paar keer gehad. Op de teller loopt hij dan 258, op de GPS maar 249. Een beetje teleurstellend. Een paar goede 100 tot 200 pools gedaan. En denk ik een heel goed beeld van de prestaties zoals de auto die levert in standaard vorm. Het enige waar ik nog een beetje aan ga proberen te tweaken is de 0 tot 100 tijd. Want ik denk dat dat echt iets scherper kan dan de bijna 5 seconden rond die we nu hebben. Volgens mij moet dat iets sneller kunnen gaan. Maar dan hebben we wel in beeld wat die doet, zeg maar. En daarna begint een nog leuker deel. Of eigenlijk nu. We zijn terug onderweg naar Soesterberg. Dan gaan we dus nog wat metingen van 0 tot 100 doen. Die doe ik dan zonder mijn medepassagier. En daarna gaan we het in- en uitlaatsysteem aanpakken. We gaan de restricties eruit halen. Want wat ik heel graag wil weten en ook aan jullie wil laten zien, is wat deze motor doet als je hem de kans geeft om vrij te ademen. We gaan er dus niet aan tunen. We gaan alleen het luchtinlaat en het luchtuitlaatsysteem aanpakken. En dan zetten we hem weer op de rolbank. Dus nog even blijven kijken. Er komt van alles aan. Ik heb echt mijn uiterste best gedaan, maar sneller dan 4,81 seconden van 0 naar 100 heb ik niet gered. En dat was gek genoeg met launch in de tweede versnelling. In z'n 1 is de grip gewoon niet optimaal. Maar goed, prima zo. Nou gaan we lekker sleutelen. Het maken van deze video, daar heb ik op zich al een heleboel plezier aan beleefd tot nu toe. Maar zie je me lachen? Nou wordt het nog veel leuker. Hier hebben we de nieuwe delen voor de uitlaatlijn. En hier het nieuwe deel of delen voor de inlaatlijn. Maar net als bij de video waarin we het onderstel en dergelijke van deze auto aanpakten, gaan we eerst alle oude onderdelen van de auto afhalen.
het demonteren van onderdelen is klaar. En dat viel nog niet helemaal mee. Want ook al is die auto nou niet eens 5 jaar oud. De klem waarmee de katalysator tegen de turbo aan zit, was al niet meer fatsoenlijk los te draaien. Kruipolie mocht niet baten. Die bout liep vast en hebben we kapot moeten slijpen. Gelukkig had ik die wel vooraf al nieuw besteld. Check. Dit is de nieuwe downpipe met katalysator. De katalysator is een demper en een restrictief onderdeel. Maar wel verplicht om onder je auto te hebben. Daarom heb ik gekozen voor een downpipe met een sportkatalysator. En die sportkatalysator die laat makkelijker meer lucht door. Zo kan de turbo makkelijker opspoelen, maar heb je ook minder last van warmteopbouw in dat gebied. Als je wat lichte frustratie ziet, dan heb je dat goed gezien. De uitlaat zit eronder, min of meer, maar ik ben niet helemaal happy met de pasvorm. En dat is iets wat we heel vaak tegenkomen bij aftermarkt uitlaten. De best passende uitlaat is een originele uitlaat. En hier hebben we ook nog 2 merken onderdelen gecombineerd. Omdat het een het ander niet levert, zeg maar. Mijn auto is namelijk voorzien van een roetfilter. En de fabrikant van downpipes maakt weer geen delete voor het roetfilter. En andersom. Dus het is een mengelmoesje van onderdelen geworden. En dat is, kost gewoon wat meer tijd om het er netjes onder te krijgen. Maar nu gaan we naar iets wat, als het goed is, wel heel goed past. Namelijk de Eventuri inlaatset. En alleen er naar kijken is al fantastisch. Het is een lust voor het oog. Heel goed ontwikkeld, bedacht ontwikkeld product van carbon. Wat de volledige luchtinlaat van de auto vrij van restricties maakt. Als je om vermogen vraagt, ook nog wat geluid toevoegt. En als het goed is, wat extra vermogen. Dat komt er vooral goed uit als je hem tuned. Nou, dat ga ik in eerste instantie niet doen. Ik ga hem er nu opzetten en dan gaan we in ongetunede toestand met dus de nieuwe inlaat en uitlaat weer op de rolbank.
Het is 4:30. We hebben net proef gereden. Nou ja, dat hebben jullie gezien. En waarschijnlijk ook gehoord. Ik ben heel blij met mijn Eventuri, maar niet met mijn uitlaat. Het is, zoals de Engelsen zouden zeggen, poor fitment. Dus hij zit er gewoon niet lekker onder. Ik hoop dat dat aan het middendeel ligt. Dat gaan we uitvinden, want dat ga ik er nu onderuit halen. De downpipe met sportkatalysator laat ik zitten, maar hij maakt nu te veel geluid. Alhoewel het tijdens het rijden nog iets meevalt. Maar ik vind het, ja, voor mij is het te veel. Ik vind de auto te chic daarvoor, zeg maar. Het past er niet bij. Dus dat, ja, middendeel gaan we terugzetten. Downpipe met sportkat laten we zitten en dan ga ik het nog een keer proberen. Beetje teleurstellend, maar ja, dat hoort er ook bij. Als je dingen aanpast, kom je er soms achter dat het niet werkt of niet goed gaat. Of dat het gevolgen heeft die niet gewenst zijn. Iemand anders kan er misschien mee leven, maar voor mij is het niet goed genoeg zo. Goedemorgen. We zijn weer op weg naar DigiCar. Met een andere uitlaat. De ochtend na de opnames van de montage van het veel en veel te luide exemplaar ben ik 's morgens om 6 uur gestart met demontage. Heb ik mijn originele uitlaat opengemaakt, het roetfilter eruit gehaald en die eronder gezet. Dat is een tijdelijke oplossing die me wel de performance oplevert. Qua geluid eigenlijk bijna goed is, maar ik vind het niet zo chic. Dat ga ik dus nog anders doen. Maar nu gaan we hem eerst meten. Onvoorbereide eerste reactie. Grote blij. We hebben hier 2 lijntjes. Het spreekt voor zich. De onderste lijn is de meting origineel, waar ik ook al blij mee was, want kritische rollenbank, maar bang on stock power plus een beetje. Ja, bovenste lijn is na aanpassing van in- en uitlaatsystemen. We zien een maximum koppel wat duidelijk wordt afgeregeld door de motor ECU. Hij laat gewoon niet meer toe dan dit. Het is nu 541 Nm. We hadden 532 op de originele meting, dus waar die piekte. Maar wat je heel mooi ziet is dat hij veel eerder koppel opbouwt en het langer volhoudt. Er zitten hier stukken bij waar er meer dan 50 Nm bijgekomen is ten opzichte van origineel. En dat houdt hij dus vast over de hele linie. Het piekvermogen ligt ongeveer op dezelfde plek. Er zit ergens rond de 5700 toeren. Ja, is de hotspot van die motor. Daar is hij gewoon heel blij op dit moment. En daar levert hij 366 pk. Wat een plus van 24 pk is. Maar ook dat vermogen is, ja, net als het koppel logischerwijs, over de hele linie toegenomen. En dit is dus wat er gebeurt als je een motor de ruimte geeft om te ademen. Er moet makkelijk lucht in kunnen en er moet makkelijk lucht uit kunnen. En we persen er nu misschien niet eens meer lucht in, maar de lucht die erin gaat, die kan er makkelijker in. En de lucht die eruit gaat, kan er makkelijker uit. Daarmee dalen temperaturen in dat hele in- en uitlaatsysteem en in je motor ook. En ga je dus met een verder originele inwendige motor en een originele ECU ineens veel meer vermogen maken. En dat is voelbaar tijdens het rijden. Het is meetbaar. Hiermee is voor mij, nou,
hopelijk ook voor jullie voor eens en voor altijd bewezen dat luchtfilters en uitlaten heel veel verschil kunnen maken, mits je de juiste spullen en combinaties van spullen gebruikt. Ja, ik had er net gewoon kippenvel van. We zijn weer in de buurt van de Duitse grens. De snelheidsbegrenzer is er vanaf gehaald. Dus we gaan nu naar onze oosterburen piepen. En dan gaan we eens even kijken hoe hard een unrestricted B58 in een 1-serie echt kan. Ik hoop dat de omstandigheden ernaar zijn. We hebben een behoorlijke route uitgestippeld in Duitsland. Dus ergens op die route zou het moeten kunnen lukken om het ware OEM plus potentieel te ervaren. Zo, dat was me het ritje wel. 276 km per uur op de GPS. En dan was het einde nog niet eens in zicht. 24 pk, op sommige gebieden meer dan, in de regio van 50 Nm erbij. Ik ben super blij met de resultaten en kijk enorm uit naar wat er nog gaat komen. En ik hoop jullie ook.